In 1946 werden door Jos Bedoel, architect uit Brabant, een groot aantal woningen ontworpen in de stad Sluis. Sluis was namelijk tijdens de slag om de Schelde zwaar verwoest in 1944. Bijna driekwart van de woningen werden toen verwoest of beschadigd. Aan architect Jos Bedoel uit Goorle in Brabant werd gevraagd om circa 100 woningen en een aantal winkels te ontwerpen voor de nieuwbouw in Sluis. Jos Bedoel ontwierp die woningen en zoals je achter mij ziet zijn een aantal van die woningen gedecoreerd met verschillende elementen. Zo zien we smeedwerk in de ramen, ionische zuilen, opbouw en diverse andere mogelijkheden. De woningen zijn trouwens individueel allemaal verschillend. We hebben woningen 201 kap met langsgevels en een aantal woningen met topgevels. Alle woningen zijn eigenlijk ontworpen met een individueel karakter. Dat maakt deze woningen ook nog steeds 70 jaar na de herbouw zo aantrekkelijk om in te wonen. Voor de Dinsdagstraat ontwierp Bedoel een dertigtal woningen. De begindatum was 1946 en de einddatum ziet u achter mij 1948. We staan hier aan het Sint-Janskerkhof, waar achter mij Bedoel 5 woningen ontwierp aan de zogenaamde Rentjes. De Rentjes moeten we zien als godshuizen, waarvan hij eigenlijk het idee haalde in Vlaanderen, in Brabant of in Brugge met name. En deze typische bouw komt eigenlijk verder in Nederland niet voor. We kijken even naar de stenen dakkapellen bijvoorbeeld. Die werden in Nederland eigenlijk altijd in hout uitgevoerd. En hier ontwierp hij ze in steen. Die godshuizen zijn eigenlijk bedoeld als armwoningen, geschonken door rijke bewoners van de stad, om arme en behoeftige mensen te laten wonen. In 1944 was ook de brandweerkazerne verwoest in Sluis. Zo ontwierp Jos Bedoel een nieuwe brandweerkazerne die hier achter mij was. Naast die brandweerkazerne ontwierp hij een toren van een hoogte van 24 meter. En daar werden de slangen na gebruik gedroogd. Die hingen normaal gesproken in het Belfort, maar ook het Belfort was verwoest. De woningen van Jos Bedoel zijn steeds gebouwd met Vlaams ideeën daarachter en achtergrond. Zo zijn de stenen allemaal gemetseld in wat we noemen dan Vlaams verband. En dat betekent dus kop, strek, kop, strek. De sterk is de kop van de steen en dan de steen in de lengte. Steeds wisselend. Dat is typisch voor de Vlaamse bouw en die zie je eigenlijk weinig terug in de rest van Nederland. Naast de 90 woningen die Bedoel ontwerp werden er ook een tiental winkels gebouwd. Achter mij ziet u zo'n winkel, oorspronkelijk gebouwd als elektriciteitszaak, maar inmiddels verbouwd tot restaurant, waarvan de onderkant natuurlijk veranderd is. Maar aan de bovenzijde ziet u nog typisch Bedoel-elementen, zoals die gedeeltelijke ionische zuilen en op de dakkapel de bekroning met smeedwerk. In de Oude Kerkstraat ontwierp Bedoel deze winkel achter mij met de bogen. Dat is eigenlijk een loggia, rustend op 2 zuilen telkens. Daardoor ontstaat dus een winkelgalerij. We staan hier in de Smeestraat. Bedoel ontwierp hier 9 woningen, dat is 1 blok, maar telkens weer met een individueel karakter. Gedeeltelijk zijn ze nog in originele staat. Je ziet er achter mij onder andere het smeedwerk, de bredere deuren en ook de guirlandes op de woningen aan de rechterkant zijn nog intact gebleven. Zelfs de stoeppalen voor de woningen zijn nog origineel. Oorspronkelijk ontwierp Bedoel brede deurportaal voor deze woningen. Je ziet het hier, dit is nog origineel. Het kozijn is nog origineel, maar de deur is later vernieuwd en verkleind, waardoor er hier een plank geplaatst is, waardoor er een kleinere deur in kon. 2 jaar geleden is er een boekje verschenen over architect Bedoel over de woningen van Sluis. Hierin staan alle woningen en gebouwen en winkels vermeld. Nu is er op dit moment ook de gemeentelijke monumentenlijst actief, waarin een groot aantal van de woningen die Bedoel bouwde op de monumentenlijst komen. Tussen de Zuidijkstraat en de Geweldige straat werd door Bedoel een nieuwe straat ontworpen met 8 woningen die hier achter mij staan.
Dit straatje was er dus voorheen niet en oorspronkelijk werd het de Schoolstraat genoemd, naar een jongensschool die hier gebouwd werd. Later, en op dit moment, heet het de Johan van Dalenstraat.